De brandstofboot van de oliemaatschappij Sol is binnen. Dat zegt Robert van Dijk, Shell Service Station exploitant, in gesprek met onze nieuwsdienst. De brandstofpompen van Sol en Shell zijn zaterdag leeggelopen. Met de lading die vandaag binnen is gekomen, zullen deze service stations weer voorzien worden van unleaded. Aan benzine was er geen tekort. Aan diesel was er geen tekort omdat die volop verkrijgbaar was. Van Dijk wachtte vanmiddag ook op brandstof. Ten tijde van het gesprek was er namelijk nog geen benzine aan hem geleverd. Echter is hij ervan verzekerd dat zijn service station vandaag nog voorzien wordt van ongeladen benzine. De olieboot van Sol was vertraagd, waardoor de brandstofvoorraden opraakten. Afgelopen zaterdag maakte Starnews melding dat de andere oliemaatschappijen voldoende brandstof hebben. Ook is het zo dat de overheid een schuld van bijkans 40 miljoen US dollar heeft bij Sol. President Desi Bouterse heeft in het afgelopen weekend in Nikeri aangegeven dat er een aflossingsschema is afgesproken met de oliemaatschappij Sol. Sol voorziet 70% van de service stations van brandstof, terwijl GoTo en Rubis voor de overige 30% zorgen. De laatstgenoemden zouden volgens president Bouterse inspringen bij een eventuele schaarste.